Nederland gaat over op IBAN. Een langer rekeningnummer voor binnen- en buitenlandse betalingen. Iedereen krijgt hiermee te maken. Ook uw bedrijf en uw klanten. Rabobank helpt u op weg met uw voorbereidingen op IBAN en SEPA. Doe daarom de Rabo SEPA-check. www.rabobank.nl/SEPA-check. Makkelijk over op IBAN. Dat is het idee. Rabobank. Een bank met ideeën. Dames en heren, welkom bij Venray in Bedrijf aan tafel. En ook deze keer ontvang ik hier in het mooie Asteria weer 3 ondernemers die gaan vertellen over hun ondernemingen. Later in het programma gaan we ook weer de lift in om te kijken wie de zogenaamde elevator pitch gaat verzorgen. En natuurlijk worden onze gasten ook vandaag weer aangekondigd door een bekende Venraynaar. En vandaag is dat Bjorn Jansen. Bjorn, welkom. Dankjewel. Ja, Bjorn, bekend van het carnavalscircuit hier in Venray, maar vooral ook bekend als eigenaar van Herberg de Klomp. Dat klopt. Hoe gaat het met Herberg de Klomp? Goed, het gaat goed. Ja, steeds meer mensen weten ons te vinden. We staan in Venray inmiddels een beetje op de kaart en we hebben prima naar ons zin. Leuk, ja. Zijn er nog nieuwe initiatieven die jullie ontplooien? Ja, absoluut. We zijn begonnen met een pubquiz. Een pubquiz is eigenlijk ontstaan in Engeland, in de pubs daar. Ja. Het is echt een quiz met van allerlei soorten vragen. En dat is de Noordzee overgekomen richting Nederland. En wij hebben dat in Venray, zijn we daarmee begonnen. Ja. En de bedoeling is dat je dat iedere maand gaat organiseren? Ja, we zijn er nou een paar keer proef aan het draaien. De eerstvolgende keer is vrijdag 14 juni weer. En als het aan blijft slaan, we hebben de eerste keer nu gehad, het was een grandioos succes. Dan gaan we daar graag mee verder. En wie kan zich aanmelden voor die pubquiz? Dat gaat per teams, dus familie, vrienden, sportteams, noem maar op. Tussen de 4 en de 6 personen. Ja. En die kunnen zich per mail aanmelden bij ons. En voor hoeveel teams is er plaats per keer? We spelen maximaal met 8 teams. Dus tussen de 6 en 8 teams. Nou, ja, hartstikke leuk. Ik denk dat ik me eens een keer ga aanmelden met clubje. Heel veel zeker succes. Doen, leuk. zeker doen. Ja. Hey, mag ik jou vragen om onze eerste gast te introduceren? Ga je gang. Natuurlijk. Peelrand Makelaardij verkoopt woningen al jaren. En dat succes valt eenvoudig te verklaren. Want Peelrand is actief, weet hoe u wilt wonen en kan uw vraag met de mooiste huizen belonen. De makelaar is echter ook actief voor bedrijven die graag in Venray willen komen of blijven. Woningruil is voor Peelrand en klant veel passen en meten. Een fenomeen waarover we graag meer willen weten. Beste mensen, onze eerste gast is een hij. Hier is Niek Hettinga van Peelrand Makelaardij. Dag, welkom Niek. Dankjewel. Dankjewel. Ja, Peelrand, al jaren een begrip in Venray, mag ik wel zeggen. Ja. Kun je kort iets vertellen over de historie van het bedrijf? Hoe lang bestaan jullie? Hoe is het begonnen? Inmiddels al 13 jaar geleden. Destijds begonnen met een leeg winkeltje. Mijn collega's Huub Jansen en Louis Jansen, die zijn samen gaan pionieren, dus eigenlijk een start gemaakt. Destijds ben ik daar binnengekomen als stagiaire vakantiekracht en inmiddels hebben we een heel leuk team om ons heen. Waarbij we in ieder geval woningen verkopen, ons bezighouden steeds meer eigenlijk met het begeleiden van een stukje bedrijfsonroerend goed. Dus ondernemers helpen bij dat soort vraagstukken. Verhuur en verkoop van bedrijfspanden. Nieuwbouw, een onderdeel wat we uitbouwen, waarbij we ook met name lokaal behoorlijk actief zijn. En wat ook meespeelt is een stukje verhuur. Dat zijn vragen die eigenlijk in de afgelopen jaren veel minder voorkwamen. Maar met een veranderende markt zie je eigenlijk dat daar meer behoefte in is. En ook daar hebben we een stukje specialisme ingezet. Opleidingen, cursussen volgevolgd om ook die klant goed te kunnen begeleiden. En dat loopt ook. Dus dat is ook een onderdeel daarin. Zeer breed. Ja, zeer breed. En met name eigenlijk ook goed voor de tijd waar je in zit. Ja, want die tijd waar we in zitten, een beetje onduidelijk. Het gaat slecht met de woningmarkt. Maar ja. Kun je eens een beeld schetsen van de woningmarkt op dit moment? Hoe zit het nu precies? Ja. Ja, dat is eigenlijk iets wat een onderwerp is wat we dagelijks tegenkomen. Media daarin is natuurlijk bijzonder krachtig. Op landelijk niveau zie je eigenlijk dat vanuit de financiële wereld, maar ook vanuit de overheid, toch een behoorlijke negatieve klank het land in wordt geslingerd.
Lokaal gezien is het dan een hele kunst om daar toch op een goede manier mee om te gaan. Hè. Wij kunnen dat landelijk sentiment natuurlijk als lokale speler niet veranderen, maar een positieve houding hier in de markt, die is wel gewoon gigantisch belangrijk. Het is niet zo slecht als, in ieder geval lokaal, hè. In Venray is het lang niet zo slecht als dat op landelijk niveau omschreven wordt. De Venrayse markt is natuurlijk ook gecorrigeerd in waardeontwikkeling en aantallen woningen die verkocht worden. Alleen, het lijkt er ook op alsof in de goede tijd, zou ik maar zeggen, de pieken wat minder hoog waren, maar de dalen nu ook wat minder diep. En die transacties die zijn er nog steeds. Ja, wij vinden het gewoon belangrijk om die positiviteit uit te stralen en niet kijken naar wat er niet kan, maar met name kijken naar wat er wel kan. Ja. Hè? Dus dat is belangrijk. Want dat is waar jullie heel erg mee bezig zijn, kijken wat er wel kan. Ja. Kun je daar eens een voorbeeld van geven wat er allemaal wel mogelijk is op de woningmarkt? Ja. En waar Peelrand met name voor staat? Nou, wat je eigenlijk ziet, we hadden te maken met heel veel onzekerheden. Als we kijken naar een situatie een jaar geleden, dan hadden we eigenlijk op dat moment geen kabinet. Dat was zo'n beetje gevallen. We wisten niet wat er ging gebeuren met de hypotheekrenteaftrek. Overdrachtsbelasting was eigenlijk tijdelijk tot 2% gecorrigeerd. Alleen zou het dan na 1 juli weer opgetrokken worden naar 6%. Dat waren allemaal onzekerheden in de markt die inmiddels eigenlijk verzekerd zijn. Dus een stukje duidelijkheid daarin is ontstaan. Inmiddels is die 2% blijvend, overdrachtsbelasting. Hè, dus dat is in die zin een interessant aspect voor een koper. Hypotheekrenteaftrek, waar kun je hem wel op krijgen, op welk product en welk product niet. Extreem duidelijk, heel eenvoudig. Maar goed, dat geldt natuurlijk voor alle makelaars in heel Nederland, waar je het nu over hebt. Maar wat doet Peelrand of wat doet de regio Venray nou specifiek om dat probleem van die woningmarkt, om dat aan te pakken? Ik heb iets gehoord van woningruil. Ja, inderdaad. Nou, dat is een van die elementen die inderdaad ingezet worden. Dat is eigenlijk een activiteit die ook sinds een jaar of 2 ontwikkeld is en waar we ons behoorlijk op focussen. Ja, kun je eens heel kort uitleggen hoe dat werkt? Ja, nou dat zit eigenlijk als volgt in elkaar. We proberen te inventariseren wat de woonwens is van een verkoper en proberen die te matchen met eigenlijk de behoeften van een potentiële koper. Normaal gesproken gebeurt dat via internet, maar op het moment dat je eigenlijk extreem goed in kaart brengt hoe dat die woonwensen in elkaar zetten, kun je ze dus eigenlijk ook matchen. En dat kan een woningruil 1-op-1 zijn, onlangs een item in 2 Vandaag gehad. Maar wat ook kan zijn is dat je iemand hebt die een duurdere woning heeft en die zegt van nou ik vind het interessant om een goedkopere woning in te ruilen, omdat de kans van verkoop van die goedkopere woning daarin ook wel groter is. En dat kan Peelrand alleen? Dat doen wij eigenlijk enerzijds binnen ons kantoor, maar anderzijds ook in regionale overleggen. Ja. De Venrayse makelaars, daar zitten we elke 3 weken mee aan tafel om op die manier te kijken of er matches te maken zijn. En anderzijds zitten we ook aan tafel met makelaars vanuit Kuik, Gennep, Boxmeer, om ook te kijken vanuit die kant of er verhuisbewegingen op te zetten zijn. Dus overleg en samenwerking is in deze erg belangrijk. Cruciaal. Ja. Even een stapje naar een ander onderwerp. Jullie werken sinds 1 januari 2013 met de zogenaamde partners van Peelrand. Kun jij heel kort aangeven wat dat zijn? Ja, dat ga ik proberen heel kort te doen. De partners van Peelrand, dat is eigenlijk een idee waarbij we gezegd hebben, de koper en de verkoper van woningen, die heeft eigenlijk op de meest essentiële momenten wellicht een stukje steun nodig bij het kiezen van een aantal woongerelateerde zaken. Ervaring leerde dat die mensen veelal de regio uitgingen. En wij hebben gedacht van het is belangrijk om die business eigenlijk in de regio te houden. Dat is goed voor de lokale bedrijven. Het is ook goed voor kopers en verkopers. Maar noem eens een aantal van die partners die jullie hebben. Dat zijn er eigenlijk bedrijven vanuit dus woninggerelateerd. En dan moet je denken aan de interieurbranche. Ja. Daar zit een schilder tussen. Daar zitten mensen vanuit de financiële kant in. Mensen die actief zijn op bouwvlak. De partners zijn vindbaar bij ons op de site, maar ze hebben ook een logovermelding op onze verhuisbus. En je ziet ze terugkomen in het magazine wat in juni weer verspreid gaat worden. Hey, ja, sorry, ik moet gaan afronden. Ik weet dat jij hier nog heel veel meer over kunt vertellen. Ja. Zijn jullie nog op zoek naar nieuwe partners? Uiteraard, kijk, je probeert natuurlijk altijd die samenwerkingen aan te gaan. En op het moment dat mensen zeggen van, hé, dat is een interessant initiatief en daar willen we over praten, dan doen we dat graag. En dan kunnen ze contact opnemen met? Met ons, Peelrand. En ze kunnen jullie vinden op? Onze site, peelrand.com. Maar bellen is veel eenvoudiger. Die telefoonnummers die zijn ook bekend. Precies, een Belg is sneller. Zo is het. Laten we daarmee afronden. Dankjewel, Niek. Goed zo. Goed zo. Ja, en Bjorn, mag ik jou dan vragen om onze tweede gast te introduceren?
Telefoons zijn erg belangrijk voor bedrijven, want ondernemers willen graag bereikbaar blijven. Een telefoonservice kan hen bijvoorbeeld helpen om een overdosis aan telefoontjes te stelpen. Gesprekken vastleggen en opvragen, het kan, zonder dat de klanten gaan klagen. Onze laatste gast kan hierover meer vertellen. Vandaag hoeft u hem in ieder geval niet te bellen, want hij is hier, heel erg blij, de directeur van TAS Venray, Geert van Krij. Welkom Geert. Dankjewel. Nou, ik hoor net in het gedicht dat je heel blij bent. Ik hoop dat dat klopt. Dat klopt, ja, zonder meer. TAS Venray, telefoon-antwoordservice. Kun je kort in een paar zinnen uitleggen wat jouw bedrijf doet? Nou, wij beantwoorden 24 uur per dag de telefoon voor bedrijven. Het hele MKB-segment. En dat doen we voor bedrijven die in de regio zitten, maar ook in de grote regio, ook landelijk zijn. En ook internationale contacten hebben. Daar we dus ook een 24 uur service bedrijf zijn. Maar wij proberen de bedrijven ook in de regio van dienst te kunnen zijn. Zodat zij hun bereikbaarheid kunnen garanderen naar hun klanten weer. Want uiteindelijk zijn wij gewoon een toegevoegde waarde binnen bedrijven. En waar is jouw bedrijf te vinden? Op de Paardenstraat op dit moment. Daar hebben we een kantoorpand een jaar geleden in gebruik genomen om toch de groei die op deze tijd gewoon ons overkomt aan te kunnen. En dat geeft ook weer nieuwe uitdagingen. En dat is een uitbreiding van toch 27 jaar kantoor aan huis te hebben gehad. Steeds verder uit proberen te breiden. En nou met een mooi kantoorpand in de Paardenstraat. Ik hoor het woord groei. Dat betekent hoeveel mensen heb je in dienst? Op dit moment werken we met 17 mensen. 17 mensen. Ja. En ook je dochter is in het bedrijf actief. Wat is haar rol? Is mede-eigenaar, zelfs als mevrouw Karen. Die is wel wat onderbelicht altijd, probeert niet op de voorgrond te staan. Maar Karen en wij zijn met z'n drie in een vennootschap ondergebracht. Want je hebt het bedrijf destijds overgenomen van je schoonouders. Ja. Dus we kunnen spreken van een familiebedrijf inmiddels. Van een familiebedrijf, ja. Wat voor soort bedrijven, ondernemingen, waar werken jullie voor? En kun je daar een concreet voorbeeld van geven hoe die werkzaamheden eruit zien? Wat doe je? Ja, een aantal jaar geleden hadden we ook een vroedvrouw in ons klantenbestand zitten en een uitvaartondernemer. Dus het was voor mij een makkelijk bruggetje maken tussen alles wat geboren wordt en doodgaat. Dat kunnen wij bedienen. Ja. En de klanten variëren van echt een ZZP'er, een zelfstandig werkende techneut die zijn back-office, zijn telefoon niet zelf kan beantwoorden of wil beantwoorden. Of zijn familieleden daar niet meer wil opzadelen. Die zijn wij van dienst. Tot de grote bedrijven die gewoon internationaal werken, die hun klanten in de hele wereld hebben zitten. Heel belangrijk voor jouw bedrijf is het ontstressen. Ja. Hoe doe je dat en waarom is dat zo belangrijk? We merken zelf ook als ondernemer dat alle druk van de dag, die overkomt je en je wilt toch steeds meer je klanten van dienst zijn. Maar dat betekent ook voor mijn collega-ondernemers, die hebben dan wel eens het probleem van en hoe doe ik het nu met mijn telefoon? Telefoonservice is vrij onbekend. Ja. We zijn ook echt een telefoonservicebedrijf en geen callcenter. Callcenter is toch een heel andere tak van sport. En we merken op het moment dat we een persoonlijk gesprek kunnen hebben met ondernemers, dat we uit kunnen leggen wat we kunnen doen. En dan is het meestal zo van, dat had ik dus gewoon niet gedacht dat jullie dat ook doen. Nou, en daardoor komt die factor van het ontstressen naar voren. Van we kunnen je iets uit handen nemen. Het outsourcen, wat toch een term is geworden de laatste tijd. En dan merken ze meestal na een paar weken als ze met ons hebben gewerkt van, dit had ik gewoon jaren eerder moeten doen. Dus bij deze ook meteen een uitnodiging aan alle ondernemers, zeker in Venray, van neem contact met ons op. Ja, want ik heb begrepen als mensen met jullie contact opnemen en een contract aangaan, heb je ook nog een leuke actie aan verbonden? Ja, we werken met Massagestudio Feel. Daar hebben we vorig jaar op de beurs gestaan. Was een hele goede eye-catcher daar. En degenen die met ons een contact willen sluiten, die krijgen ook een stoelmassage op locatie aangeboden naar keuze. Nou, kijk eens aan. Alleen daarom een mooie reden om eens contact met je op te nemen. Zonder meer. Hey, bereikbaarheid is ook een centraal thema binnen TAS. Wat betekent bereikbaarheid voor een ondernemer en welke rol hebben jullie daarin? Nou, vooral in deze tijd merk ik steeds meer dat de ondernemers die het helaas niet gered hebben, die hadden dus niet voor voldoende voorzieningen genomen van hoe kan ik in crisistijd overleven. En we merken dus dat de ondernemers die dat wel zagen aankomen, gekozen hebben van als wij wat we niet goed zelf kunnen doen gaan outsourcen, bij ons neer kunnen leggen, dat ze hun bedrijfsactiviteiten gewoon niet meer alleen maar 8 uur per dag kunnen uitoefenen, maar gewoon 24 uur kunnen bereiken. Een voorbeeld is dat we een klant binnenkrijgen en zegt voor mij is het niet van toepassing. Ik zeg je mag gewoon een maand gratis proberen.
Ik wil gewoon die klant daarin kunnen overtuigen. Nou, vervolgens belt hij na een week op van, ja, s'avonds om 11 uur word ik gebeld door een klant. En die plaatst bij mij een order. Dus ja, aankomende 2 jaar heb ik mijn telefoonservicekosten terugverdiend. Heb je er ook last van dat er steeds minder eigenlijk per telefoon gedaan wordt? Want tegenwoordig gaat heel veel via e-mail, WhatsApp, social media. Merk jij er iets van? Nee. Het is bij ons ook allemaal toegevoegde diensten. We gebruiken ze ook om bijvoorbeeld monteurs op te roepen. In plaats van wat vroeger gebeld werd, kan er nou een sms gestuurd of een WhatsApp of een e-mail. Dat mensen gewoon bevestiging krijgen van wie heeft er nou precies voor hun gebeld. En dan kunnen ze gewoon alles opzien wat wij voor hen hebben vastgelegd. Dus het zijn alleen maar uitbreiding van onze werkzaamheden. Okay. Tot slot, hoe ziet de toekomst eruit voor TAS? We hebben een groeiplan gemaakt een jaar geleden en we zitten eigenlijk nu al ruimschoots boven het groeiplan. Dat we eigenlijk zeggen van nou we willen de kwaliteit naar onze afnemers, onze klanten willen we gewoon garanderen door vooral niet te hard te groeien, maar wel de kwaliteit heel goed in de gaten houden en alleen met de juiste kwaliteit door te willen blijven groeien. Goed zo. Dankjewel voor dit gesprek. Oké, graag gedaan. Goed zo. Ja, dames en heren, dan ga ik eens even in de lift kijken wie we daar vandaag aantreffen. Gaat u mee? Wow, we hebben er 2 dit keer. Hallo. Jullie zijn? Hoi, Jacqueline Verkasselt. Hoi, ik ben Mirjam Lensen. Nou, dag Mirjam. Welkom in de zogenaamde elevator pitch. Dankjewel. Dat betekent dat jullie 1 minuut de tijd krijgen om jullie bedrijf aan het Venraai-publiek te introduceren. En ik zou zeggen, heel veel succes daarmee. Ga je gang. Dankjewel. Nou, leuk dat jullie naar ons kijken. Wij zijn van instituut HIP Venraai. We hebben inmiddels 3 vestigingen, waarvan Venraai de 3e. In 2006 zijn we begonnen. Wij doen alles voor leerlingen van de basisschool, voortgezet onderwijs, remedial teaching, bijles, eindexamentrainingen, noem het maar op. In 2009 zijn we ondernemer van het jaar geworden. Even kijken, we hebben nu meer dan 700 leerlingen die inmiddels de weg hebben gevonden naar HIP. En samen met Jacqueline gaan we nu in Venraai beginnen. HIP is zo uniek in Venraai omdat wij als enige zijn aangesloten bij de LVSI, de Landelijke Vereniging voor Studiebegeleidingsinstituten. We werken met een online planningssysteem waarbij de leerlingen samen met onze planningen maken en de begeleiders hun evaluatie inzetten, zodat de ouders volledig op de hoogte zijn van alle vorderingen die gemaakt worden. We nemen bij elke leerling een leerstijlentest af, de MILS, de meervoudige intelligentie leerstijleninventarisatie, zodat we meteen vanaf het begin af aan de meest passende hulp kunnen bieden. Wij zijn open van maandag tot en met vrijdag en op zondagen. En dat was het. Bedankt. Jullie zijn allemaal van harte welkom. Ja? En voor meer informatie bent u welkom op onze website www.instituuthip.nl en natuurlijk kunt u altijd bij ons langskomen. De thee staat altijd klaar. Nou dames, dank jullie wel. Bjorn, wil jij ons vertellen wie onze 3e en laatste gast van vandaag is? Zonnepanelen. Steeds meer mensen kiezen ervoor. Energiezuinig wonen en werken. Dat is erg in hoor. Ook onze gasten aan tafel zijn er druk mee aan het werk. Ja, hun bedrijven maken elkaar op dit gebied sterk. Bedrijvennetwerk Energiezuinig Venraai. Daarvan zijn ze lid. En natuurlijk willen wij weten hoe dat precies zit. Heeft hun samenwerking al een lange historie? En wat is hun toekomstvisie? Vragen die schreeuwen om een antwoord, toch? Begroet ze met applaus, Frank Scheffers en Jan van Gogh. Ja. Hoe maakt u het? Waterdicht, ja. Hey, een dakdekker, Frank, een elektricien, Jan, die de handen ineen hebben geslagen, dat klopt. Ja. Ja. Frank, even over jouw bedrijf, Top Support. Kun je heel kort uitleggen wat jouw bedrijf doet? Ik ben 4e generatie dakdekker, leidekker en wij doen alles wat met het dak te maken heeft. Hij heeft alle voorkomende werkzaamheden gespecialiseerd in restauratie en renovatie. En Jan, jouw bedrijf? Electro van Gogh, zeg ik dat goed? Ja, dat zeg je helemaal goed, Rob. Wij zijn, ja, de naam zegt het denk ik al, elektrotechnisch installatiebedrijf. Sinds volgend jaar bestaan wij 25 jaar, gevestigd van begin af aan in Venraai uiteraard. Wij houden ons bezig met het ontwerp en de aanleg van elektrotechnische installaties in de brede zin van het woord. In zowel woningbouw als utiliteit. En jullie zitten samen aan tafel. En dat heeft natuurlijk een reden. Kun jullie uitleggen hoe zijn jullie tot elkaar gekomen? Waarom? Nou, het is een kleine wereld, de bouwwereld. We komen elkaar regelmatig tegen. En daardoor zijn er wat activiteiten ontplooid, met name naar het bedrijvennetwerk. Ja, het bedrijvennetwerk Energiezuinig Venraai. Waar jij de voorzitter van, Jan. Kun je er iets meer over vertellen? Ja.
Nou, bedrijvennetwerk Energiezuinig Venray is in het leven geroepen door de gemeente Venray. Die heeft het plan opgepakt om iets te gaan doen om mensen, bewoners van Venray te informeren en te adviseren als het gaat om het nemen van maatregelen, met name in woningen, om energie te besparen. Ja. Daarvoor hebben zij een aantal bedrijven verzameld, wat uiteindelijk het bedrijvennetwerk geworden is. En in dat bedrijf daar zit een breed scala van bedrijven, van branches in. Dakdekkersbedrijf, installatiebedrijf, maar ook bouwbedrijfjes, klussenbedrijfjes. Peelrand onder andere is ook lid van het bedrijvennetwerk. En met z'n allen proberen wij de bewoners van Venray te informeren en ook te adviseren als het gaat om wat voor mogelijkheden er zijn om energie te besparen. Ja. Ja. En jullie samenwerking is divers of heeft dat al een langere historie? Die is al van langere tijd. Wat ik straks zei, we komen elkaar regelmatig tegen. En het is ook zo dat er op het dak steeds meer activiteiten ontplooid worden door airconditionings, luchtbehandelingsinstallaties. Dus er komen steeds meer mensen het dak op, dus we komen ook steeds meer mensen tegen op het dak. Het wordt steeds gezelliger op het dak. Het wordt steeds gezelliger op het dak, ja. Hey, nou, waar jullie hier voor zitten zijn de zonnepanelen, want dat is een hot item. Hier aan tafel zijn al meerdere ondernemers geweest die daarover verteld hebben. Maar waarom zijn die zonnepanelen voor jullie twee zo interessant? Nou, wij zijn gewend op hoogte te werken. Daar hebben we speciale veiligheidsmaatregelen voor nodig. Speciale materialen wat we allemaal in huis hebben. En een dakdekker hoort op het dak en niet in de meterkast. En een elektricien hoort niet op het dak, die hoort in de meterkast. Vandaar dat wij onze krachten gebundeld hebben. En loopt het al storm wat betreft die zonnepanelen? Nou, nog niet zozeer, maar dat komt omdat we zelf nog niet echt zeg maar meer naar buiten getreden zijn. Maar dat is de een prachtig moment, hè? Daarom zitten we ook hier aan tafel, waar we ook heel dankbaar voor zijn dat we hier mogen zitten. Maar het is, wat Frank terecht zegt, het is toch een beetje een specifiek vakgebied, zeg maar. En de reden dat we inderdaad samenwerking gezocht hebben, is dat ieder zijn eigen discipline daarin goed tot uiting kan brengen, zeg maar. Ja. En wat willen jullie nu samen gaan bereiken? Wat is de visie? Wat is jullie toekomstplan? Nou, de visie is denk ik dat wij onze samenwerking toch nog wel gaan intensiveren in de toekomst. En wellicht dat het plaatsen van zonnepanelen is daar een onderdeel van, maar wellicht dat er nog meerdere vlakken zijn waar je samen iets in kunt doen. Meerdere vlakken, kun je daar iets meer over vertellen? We zijn ook bezig met iets met windenergie. Er heeft iemand een Herman Wijfels innovatieprijs gewonnen. En met dat bedrijf zijn we bezig om hier een pilot op te zetten. En met windenergie op het dak, wat moet ik me daarbij voorstellen? Nou, het waait altijd op het dak, dus daar is de beste plaats om daar iets neer te zetten. Je zit altijd op hoogte waar het altijd... maar zien we dan straks allemaal windmolens op het dak staan of hoe zie ik dat voor me? Nee, dat is een ander systeem. Het zit in een omhulsel, een soort schoorsteen. Daar moet je iets bij voorstellen. Dus het is een specifiek systeem en dat is allemaal nog in dus voorbereiding. Behalve de zonnepanelen hebben we straks ook allemaal windenergie op het dak. Dat zou kunnen, ja. Nou, dat is leuk nieuws. Ja. Klopt het ook dat jullie, wat betreft de subsidies, jullie klanten helpen, wegwijs maken, helpen met de aanvraag daarvan? Ja. Wat ik straks al zei, het bedrijvennetwerk is een verzameling van bedrijven, van disciplines ook. Ja. Als mensen een vraag hebben, ook als het gaat om subsidiëring, kunnen ze bij dat bedrijvennetwerk terecht. Te vinden op internet, www.bnvenray. Daar kun je contact opnemen en doordat onder andere de gemeente ook deelnemer is van het bedrijvennetwerk, hebben wij ook toegang tot informatieverstrekking als het gaat om subsidievoorzieningen. Ja. Dus wat houdt de mensen nog tegen om contact met jullie op te nemen? Precies. Nou, we hopen op veel zon en hopelijk zien jullie de toekomst ook zonnig tegemoet. Dat in ieder geval zeker. Goed zo, dank jullie wel. Merci. Ja, dames en heren, na al dat gepraat hier aan tafel hebben wij natuurlijk zoals iedere keer ontzettende honger gekregen. En daarom gaan we even in de keuken kijken bij chefkok Hans, wat hij deze keer voor ons bereid heeft. Hans, vertel. Nou Rob, vandaag maak ik voor jullie gebakken scampi's met gebakken asperges, met knoflook, gefrituurde asperges met rucola sla. Scampi's met een beetje knoflook. Ik wens jullie smakelijk eten.
Dames en heren, bedankt voor het kijken naar Venray in Bedrijf aan tafel. Wilt u ook een keer te gast zijn aan deze tafel? Neem dan contact op met de redactie van PLMA's TV. Nogmaals bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Tot ziens. Heren, bedankt. Smakelijk. Nederland gaat over op IBAN. Een langer rekeningnummer voor binnen- en buitenlandse betalingen. Iedereen krijgt hiermee te maken. Ook uw bedrijf en uw klanten. Rabobank helpt u op weg met uw voorbereidingen op IBAN en SEPA. Doe daarom de Rabo SEPA-check. www.rabobank.nl/SEPA-check. Makkelijk over op IBAN. Dat is het idee. Rabobank. Een bank met ideeën.